mijn ogen dicht. Dan voel ik weer je warme lijf. Ik voel je vingers woelen door mijn haar. Ik voel hoe je me kust, me streelt. De buitenwereld ergens ver. Ik voel je mond. Kapitein. Ik liet u schrikken. Signora Ricci. Mijn naam is kapitein Baghetti, ik weet het. Mijn neef heeft me alles over u verteld. Nog wel bedankt voor ieder boek. Ik kwam niet eerder, want ik was te ziek. Gelukkig voelt u zich weer wat beter. Beter? Voor mij bestaat geen beter. Ziekte hoort bij mij, zoals gezondheid bij u. Neemt u me niet kwalijk. Ik val u lastig met mijn problemen. Ik ga door een fase van diepe neerslachtigheid. Dank u. Signora. Ik heb zo genoten van het boek van Rousseau. Prachtig, nietwaar? Mijn favoriet. Het personage van Julie blijft een groot mysterie. U had het boek al wat langer mogen houden, als voedsel voor de geest. Ik lees niet voor mijn geest. Ik lees niet voor vertier. Ik lees geen boek op zoek naar troost. Ik ken geen troost. Ik zie de waarheid veel te goed. Ik lees en leef. Ik lees en droom van andermans bestaan. Lees ik weer hoe gul het lot geluk belooft aan anderen en luister naar de echo's. Ik lees uit leed, omdat ik hier verstik. Nee, weet u, ik heb geen illusies. Ik zwelg niet in mijn dromen van papier. Ik weet hoe pijnlijk dromen zijn als je gelooft dat ze bestaan. Er moet een bloem zijn met zoete nectar bovenop. Hij lokt met nectar bovenop. Maar binnen loert een bitter gif. De dronken vlinder blijft te lang en drinkt te diep en vindt de dood. Ik lees uit nood als vlucht mijn lezen geeft me. Adem in mijn droom. Ik weet het, elke droom wordt snel een vals verlangen. Wat kan ik nog met verlangens? Kijk naar mij, u ziet het. Kijk naar mij, kijk naar mij. Ik hunker niet naar kruimels van geluk. Ik ken de kunst van dingen laten gaan. Eerst komt de hunkering, dan komt de liefde, dan komt de pijn als alles weer wordt afgenomen. Ach, maar
als je niets meer kunt verlangen. Weet u, dan zal niemand je meer kunnen kwetsen. Ik lijk wel gek. Ik verveel je met mijn geklets. Mijn excuses. Dat is niet nodig. Jawel, mijn excuses. Nee, werkelijk. Er is geen enkele reden. Wat vindt u van de stad? Wel, wat benauwd, dacht ik zo. En benepen, vindt u niet? Ja. En alles is zo plat, zo kaal, zo koud en afgestorven. Maar er zijn ook mooie tuinen. U houdt van tuinen, hoop ik. Jazeker. Dan toon ik u de tuinen. En dan natuurlijk de ruïne. Een vervallen vesting. Aha. Ik kom er graag, juist omdat het een ruïne is, denk ik. Een ruïne. Wat interessant. Misschien als ik me beter voel, kan ik er weer eens heen. En kunt u meegaan. En mijn neef ook. Morgen. Natuurlijk. Met plezier. Zolang ik hier ben, heb ik nog geen tuin of bloem gezien. Wat vriendelijk van u. Het verbaast me dat u onze broeikas niet heeft gezien. Broeikas? Met groenten wil het niet zo lukken, maar de lelies en de aaronskelken staan werkelijk prachtig. Ik ben al zo vaak langs het gebouw gelopen, dat is me nooit eerder opgevallen. Kijk, er staat een begrafenisstoet. Ze gaan zeker bloemen halen voor op de baar. Mooi, dat de doden toch met een zekere waardigheid aan het graf kunnen gaan. Ah! Signora. Dokter! Dokter!